Kijk, als vandaag ben ik gaan roosteren bij Guido Luiten. En Guido is een kunstsmid. En ik ga eens kijken wat hij allemaal van kan maken. Dat is dus al hij. Ik ben dus benieuwd. Guido, kunstsmid, wat ben je aan het doen vandaag? Ik ben een smeier, Frans, dat is zus. We hebben vuur net aangemaakt en ijzerwarm gemaakt. En nu ben ik met een aanbeeld in de vorm en kloppen. Smeden is boetseren met staal, maar de zus moet er toch vrij helder bouwen. Het is natuurlijk nog altijd helder als klei. Dus er is toch enige kracht voor nodig om dat te vervormen, ja. En dan zit ik hier van die hamers aan Ja, de gang. Frans. Heb je die allemaal nu voor te smeden of is dat voor iedere keer een andere vorm of gaat te kloppen? Nou, ik heb die niet allemaal tegelijk nuttig, maar inderdaad, die zijn nuttig ieder hamer een ander doel. Guido, nu heb ik toen eerst gezien toen het smeden was. En toen klopte het op het metaal. En dan ging zo 2-3 sleeg te neven. Voor wat? Is er een rijen voor? Dat is een rijenvuur, ja. Het belangrijkste doel is dat je het ritme houdt. Dus orgel ben ik niet op het ijzer aan het houden, blijf je met de hamer doorhouden. Dus dan verleer ik ook geen tijd als we beginnen met smijden. Ik spring dan gelijk in, zeg maar, als ik weer denk van goh, dit en dat moet veranderen, gewoon ik gelijk dat met mij. Het is een mechanische smeedhamer, daar wordt log aangedreven. Dat maakt wel zijn eigen log. Een hele oude hamer, ongeveer rond 1900 is dat geboeid. En dat is bedoeld voor heel dik ijzer te smijten. Wie is er nu eigenlijk dat geworden kunstsmid? Ik ben van origine fotograaf van beroep. Daar heb ik een opleiding voor gehad aan de academie in Den Haag. Tijdens die opleiding heb ik ooit foto's bij een smeed gemaakt. En dat vond ik zo leuk, eigenlijk letterlijk de vonk overgesprongen. Toen had hij mensen gehad, na mijn opleiding ben ik daar diksel op zaterdag gaan kijken. En daar wist me te wijzen op een opleiding in België, oersmeden en kunstsmeden. En ik ben beide opleidingen gaan doen. En met kunstsmeden ben ik weer gegaan, ja. Dus eigenlijk dat is een passie dan. Dat is mijn passie, ja. Ik heb van mijn hobby mijn beroep kunnen maken. Wat maakt ze zo allemaal? Nou, ik maak alles wat met kunstsmeden te maken heeft. Je moet denken, uithangborden, lantaarns, bedden, steul. Dat zijn allemaal dingen wat een toepassingen, wat ze kunnen gebruiken. We maken ook echt kunst, dat heet dan autonome kunst. En dan kunnen ze denken voor kunst in de openbare ruimte, of bij een bedrijf in de hal, of bij iemand zus natuurlijk. Hè. Je vond het geweldig dat we mocht te zien bij dit. Ja, ik vond het ook hier heel erg Frans. druk. Ja. En ik zou zeggen, de kunst zit hier bij Maastricht. En dan zeggen ze, de beste manier. Bedankt. Dus dan zeg ik, kijkers, had ik allemaal gezond. En tot een volgende passie. Hoi hoi.